Waar is Grutter? Nou, die zwan die is grutter. Maar er zijn volle meer verschillen. Ja, ik heb bijvoorbeeld die vjerden en die zwaan wel. En ik kan net vleernen. Ik heb hier een wjuk van een kop. En ja, als je die wjuk met een trofsnijden zoen, dan lijkt dat een hele protte op de wjukken van een vleentoeg. Ja, maar als een vleentoeg vlucht, dan binnen die wjukken die binnen stil. En als een vogel vlucht, die beweegt zijn wjukken. Ja, daar heeft wel een beetje gelijk aan, maar ja, net heel dal. Dat is naar een Waddeneiland is en er zit op de boot. Binnen een hele protte van deze koppen die er achter de boot aan zweefje. En die broeken dan de wien die zo'n boot eigenlijk maakt, broeken ze om op te zweefje. En als ze zweefje, kost het dat volle minder energie als dat echt vleeren moeten. Wat ik nooit snap is hoe die vogels in de lucht blijven kennen. Een van de geheimen van een vogel is dat hij hele lichte botten heeft. En ik heb hier een bot van een hazen en een bot van een vogel. En zoals je hem schenken is het bot van een vogel heel hol. En die is dus ook heel lucht. En ja, dat is eigenlijk een van de geheimen waar toch een vogel vleeren kan.